Wij zijn een heel groot pleeggezin en we vangen kinderen op die om wat voor omstandigheden niet thuis kunnen wonen. En op dit moment wonen hier 16 kinderen en daar zijn 12 gediagnosticeerd met het fetaal alcoholsyndroom. Nou, dan gaan we zo eten. Wat gingen we ook alweer eten? Wie weet het nog? Splashbonen. Goed zo, Eddie. Met sticks. Wij hadden toen we hier kwamen wonen 10 kinderen. We woonden eerst in Leeuwarden in een dubbele woning. Maar we merkten gewoon wel dat de kinderen gewoon hun energie niet echt kwijt konden. En toen hadden we zoiets van, het zou mooi voor de kinderen zijn, wat beestjes om huis, wat meer ruimte om huis. En dat de kinderen ook echt gewoon bij huis kunnen spelen. Want dat is ook heel belangrijk, die veiligheid. Het is ook allemaal omheind hier. Dat ze gewoon niet op straat kunnen, want dat is gewoon ook niet veilig. Doe voorzichtig met dat kleine beestje. Hè? Hoe leuk is het om dit te doen? Nou, je ziet kinderen toch opbloeien. Je ziet dat het goed met ze gaat. Sommige kinderen die wonen als zelfstandig en die doen het goed. Nou, een ander doet het wat minder goed. Dat is heel jammer en dat is ook heel verdrietig. Maar daar doe je het niet voor. Maar wij vinden het nog altijd mooi om kinderen op te zien bloeien. En dat moet je bij vastkinderen helemaal in hele kleine dingetjes zien. Goed gedaan, maar zo snel hebben jullie nog nooit de tafel gedekt. Nee, klopt. We hebben wel wat extra handen af en toe voor de kinderen, om te knutselen, te begeleiden in bepaalde dingen. Maar ik zeg, we zijn nog altijd een gezin. En ik denk dat dat ook goed is.